voor Jood het hoofd. Zuiver van hart. Niet ook nog de angsten van anderen en al die bizarre valstrikken op het eiland Kundalinië. Maar de vlugge benen van de tedere eenhoorn raakten schrikbarend gewond. Het troebelen van je ogen als treurige goudvissen bij de Chinees. Dof als de schemer van Evelyn. Niet als, maar volstrekt een gekooid dier dat hunkert naar een shot. Naar de totale bevrijding van het kale, al te kale leven. O bittere romanticus, hoe zou er levenslicht bestaan rond de graven van jouw zwarte wandelgang? Zo traag de nagalm van de heroïne, de pijnlijke worsteling in de as van de uitgedoofde has. Ze hebben jou beroerd getart, wezenloos gekneed en dom verwond. Na al die jaren van gedirigeerde wanhoop moest het antwoord stranden in een genadeloze fataliteit. De weg van Judas, maar dan een Judas die zelfs geen weet had van verraad. Een ware Christusminnaar. Ach arme, de dood had een lach die verraad inhield, niet jij. Engelen brachten jou de gave van de poëzie, al konden ze niet verhinderen hoe de wrede Zeus zijn werk deed. De tranen van Ingrid heb ik in een flesje naar de zee van het eeuwige welslagen gestuurd. Haar naam bonkt in mijn hart. Ik weet dat zij jouw geleidehond was ten tijde van het blinde vergeten. Je weet wel, die angstaanjagende leemte waar dichters geen raad mee weten. Waar ze sprakeloos en somber in verdwijnen, als tepels in een holster van kleren, in rusten, slap, gedrogeerd. Als oude ezels in donkere hokken. Kom, lieve Ingrid, zinloos dwalende muze, noem nog één keer zijn naam en wek hem uit de dood. Laat niet toe dat God het laatste woord heeft en vervul de droom die Joti bezig hield. Verdrijf zijn lijden door in je handen te klappen. Ontnuchter God en kus de sneeuwwitte prins tot leven. Tot liefdevolle eenheid die in hem al bloeide lang voor het besef van dit gedicht. Nu luistert hij aandachtig naar de nieuwste verhalen van Herman Hesse, die tevreden glimlacht op een troon van pauwenveren, afgestofte sterren. Nagalm. Kijk, Joti was het spoor behoorlijk pijster, een Keltische bard in een verdwaalde eeuw, en in zijn ogen verscheen een akelige bodylifter. Van voor zijn vader, alsof er geen kosmische wet bestond die dat bestreed. Hoor de droevenis van duizenden, wat heet, miljoenen glipten via zijn doorzeefde aura naar binnen. Hij verweerde zich niet meer, daar was hij nooit een meester in geweest. Alle schatkisten van de magie ontpopten zich als bizarre luchtkastelen. Het te zwaar beladen wrak, nooit zeewaardig goedgekeurd, kantelde als een papieren wolkenkrabber, geveld door duistere explosieven. Kapot gemaakt, het stelsel van zijn dromen, de fundering van zijn wezenlijke lichtbaan, het smeken van zijn armen door de spijlen van zijn kooi. En als hij zichzelf tot op het bot vernietigt, een makkelijke prooi voor hongerige jakhalzen, ten slotte in de Meestraat van Brugge in zijn laatste valkuil stapt. Wat dan? Dat vroeg hij zich zo dikwijls af. Wat dan? De weke tovenaar, leeggezogen door wrede bloedzuigers, in diep wanhopige verwarring over het uiteengescheurde heelal,
zowel de kenbare als de anonieme verschijnselen. Hij stierf niet, niet zoals de goddeloze biologen dit beweren. Hij, meer dichter dan Junk, hij groeide onderliggend of onderhuids of hoe dan ook, weliswaar pijlsnel, maar heel secuur richting de brandhaard van het algoddelijke bewustzijn. Hij strooide met zijn gedichten een spoor van kruid. Het vuur is langs geweest en het gaat nooit meer uit. Congeniaal. Voor Joti. Een lange nacht in Gent om een dode vriend te eren. Wat God, wat een dwaasheid is. Maar de armen doet groeien in een slagveld met de duivels die verloren wordt. Opnieuw. Zoals hij openbaarde en ik een in memoriam erachterna uitvecht. Niet ver van Oudenaarde. Gedeeld in bloedende letters. Droomvrouw. Zij kwam naakt aan de deur. Vertelde dat zij een bad had genomen. En ik benijdde het badwater. Haar frisse nachtjapon ontspon zich als een witte vlinder die mijn hart omvleugelde. Mijn neerslachtigheid wilde als een jong veulen in haar weide springen, maar zij hield de hekken gesloten. Andere herten mogen haar reinheid onverhinderd beroeren, terwijl ik, ijle droomgestalte, in quarantaine verblijf. Wil mij geeselen met de verachting van je schoonheid, de loensende, uitpuilende ogen op je mijnenveld boezem. Toch zal ik hoe dan ook bergopwaarts de Parnassus bereiken, Freud indachtig, ik ga wel alleen in bad, beeldhouwen met schuim.